Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Goeien, het is vrijdag 14 november. Dit is Bient Sport. Mij, Joen, drie journalisten aan tafel. Klaas Jonsma, Geert van Tuin en Jaap Stalenburg. Ja jongens, dat is toch een beetje het nijs van Joert, want het overstedenbestuur die wil eigenlijk het alle leden de tocht rieden kunnen. Dat betekent dus 24.000 mensen tegelijk aan de stad. Wat vinden we ervan? Ik vind het wel zo'n dwaas idee. Een dwaas idee? Ja, want nou hebben we de oude jaren toch denk ik wel, nou in de laatste 20 jaar, wat zien alle stedentochten hebben dan van 3 of 4 man, Age Veldboom, Allard Sieper daar, hij van Arne Tjerkstra, die doen dat gewoon. Als het nou een beetje faciliteert of alle stedencomité, dan zei door wat de lietse trapjes. Maar nee, wij massaal. Het wordt nog volle onmogelijker om hem een keer te houden. Dat komt nooit weer. Nou, dat denk ik net, want het principe is net oors willen ze oors weer. 24.000 die zei van 16.000 op deze. Ja, maar het principe is net oors dat het weer 15 centimeter is, en oors rieden we hem net. Dan ken ik 24.000 man. Nou, dat gaat ook weer veranderen. Hè? Er is nu, kijk, de winst zit straks niet in het aantal deelnemers, zit in de techniek. CDA bijvoorbeeld hier bij de Provinciale Staten heeft een verkiezingsprogramma staan dat de techniek belangrijker wordt, dat er geïnvesteerd moet worden in kunstijzer, noem maar op. Dat gaat straks natuurlijk nog veel massaler. Maar wist dat ze Rusterveen hebben ze alle dingen van de best gewoon linoleum. Ja, dat precies. En dan heeft wat brede ijzertjes, dan is het moeilijker reden. Maar het koer nooit, jongens, het koer nooit, zo volle tegelijk. En nou in één keer dit lumineuze idee. Nee, hij is gewoon, het is hetzelfde probleem met Hedding, met Wiebewilling. Hij wordt gewoon wat ouder. Hij ziet net wat er gebeurt. Age Veldboom en die man die rieden hem gewoon elke keer, maar dan met lietse trapjes. En over jou nog ook. Ja, vergeet het commerciële verhaal natuurlijk niet. Hè? Kijk, vroeger was de Elfstedentocht vooral niet commercieel. Maar inmiddels hebben die man ook het grote geld ontdekt. Het economisch belang voor de provincie Friesland. Ja. Hier speelt natuurlijk de belangen overheen die groter zijn. Kijk, voor heel veel jou is het traditie, dus voor mij ook. Maar de mannen die tegenwoordig voor het bedrijfsleven in Friesland is het wel heel belangrijk. Ja, maar daarom word ik hem elke keer een beetje vriest. En dat ken ik. We kunnen 3 linker meegreden. En het 2 linker meegreden. Maar ja, net met 24.000 man. Ja, maar zeg wel een beetje tegelijk, jongens. Is het de veiligheid nog wel te garanderen, Geert? Ja, nou ja, ik moet aannemen dat het goed nooit is. Want ja, er is oerliswest maar veiligheidsregio, dat zit ook niet pannenkoeken in. Dus ja, ik denk dat neem ik dan maar voetstoots aan, dat dat clear is. Er gaat een plukje bij Sneedstrecht, er gaat een plukje rechtsuur, die hier het geel hesje door een rit. En het komt er ergens bij elkaar in het verspreid. Er moet een parcours van 220 kilometer. En ik denk, nou ja, dat mag dan ook wel slagje. Het principe is net oors. De alle steeds, je Klaas wil hem in plakjes rijden. Ben 14 jaar de alle ster toch rijden. 100 man rijden. Ja, dat kan ik vanzelf. Dan heeft hem elke keer. En dan heeft hem 1 keer in de 30 jaar. Dat is met jou. Maar komt er nooit. Nee, dat verschil ik. Nou, en wat heeft mijn economisch belang? Ik wou hem gewoon rijden kennen. Maar zat dat vroeger. Dat doet het toch? Ja, dat kan toch. Jongens, ons af je de oversteden. Die man toch voor? Ons af je de oversteden. Nee, die winnen om die toch al mij dat kruisje dan te jagen. We beginnen naar het volleybal. Want in december dan zal de algemene ledenvergadering hier op dit vaststel zullen ze haar nog boegen. Eerst het volleybal. Want de snitste volleybalvrouwen die kwamen Aronawage in actie. Daar wie is erbij, Geert. Ja. Voor het eerst zo'n jaren weer in Europa actief. Dat moest dan in Alterno uit Apeldoorn. Dat is dan al iets zinvoller. Hè? Ja. Als je in Europees verbond uitkomen mooi. Maar zullen we eerst even naar Sjen? Ja. Ja, heren, wie er echt sprake van Europa Cup komt. Weet je wat nou leuk is? Ik was in 19, uit mijn hoofd 586, was ik bij die wedstrijd bij Dynamo Berlijn in Oost-Duitsland. Toen de sterkste, was fantastisch, sterkste ploeg ter wereld. In die grote hal met al die militairen erbij. Waar de ploeg onder leiding van Hans van Wijnen, helaas overleden. Met Martin de Vries erbij, met Ingrid Piersma, Jan Tienberg. Ja. We hadden kippenvel, jongens, want die versloegen daar die Oost-Duitse dames. Avero Olympus was toen wereldtop. Sneek was gek van volleybal, Nederland gek van volleybal. Nou ja, als ze dat nu weer zouden kunnen losmaken.
Zou mooi zijn, hè? Ik vond het wel bijzonder, ja, in de zin van wat het wel losmaakt. Ik wie middags al in die hal en je vielen die spanning opkomen. En dan is zo'n wedstrijd en dan is dat die speels dus, nou, ze spelen ongeveer 14 keer in Alterno, dus what's the difference, zo'n je zegt. Ja. En toch is het die spanning is die hal wie ik mooier, meer jocht erin, mooie centercourt, omdraait, protte publiek en die spanning dript er door. En het is leuk als die beelden zien, dat denk ik, dat is leuk. Fantastisch. Dat is leuk, maar het wie echt een wedstrijd maar een heel soort fouten. Ze stien stief van de spanning en dan zo'n vierde set. Ik vond het fantastisch. Maar Je zo'n moet die die hele die verplicht orde, live uitzenden, hè? verplicht live zijn. Ja. Eigenlijk wel, ja. Ja. Maar zo'n die orde tien, zo'n die van jij tien, zo'n die waarom komen kinderen in snits? Nou, we hebben snits een heel mooi plak. En we hebben Dokkum, ik en van DVC, van die was ook een generatie. top. Dat was ook een top. Maar, en een week Hans van mij en Martje de Vries. Ja. Maar snits een heel prachtig mooi plak. Maar we hebben hier ergens een probleem. Het Nederlandse volleybal stelt helemaal niks meer voor. Ja, dat is wel een probleem, ja. Ja, Dat is een heel en groot dus probleem. die sfeer van we gaan naar Olympische Spelen en misschien, hoe heet die, waar die lange Sootsma en die man. Die, Ja. Ronald Sootsman. Nederland krijgt het Zwerven. EK volleybal mannen met toernooidirecteur Peter Blanchet. de Googelder. Ja, die met zijn Google Ja. trucjes, ja. Ik zou zeggen, man bestuur die radbond eens een keer. Maar vind je dat hij inderdaad wat Klaas zei, die topspeler, de volle hudder op zo'n bond zitten, maar dat het onbeginnen Ja, te wat een sleuren. beetje bij al die bonden is, dat bij ijshockeybonden is natuurlijk hetzelfde probleem met de Flyers. Die bonden worden geleid door managers. Tegenwoordig heb je geen leiders meer, maar managers. Ja. Die vergaderen heel veel, die En denken in Google in processen. En die zijn alleen maar bezig om zichzelf bezig te houden. Maar die topsporters krijgen de ruimte niet. IJshockey, ik voorspel één ding, die Flyers is leuk wat ze nu doen, Ja. maar het stelt niks voor. Nee. Het is echt dansen op een postzegel. En dat is natuurlijk met volleybal ook. Dus ik denk dat mensen als Blanchet, Zwerver, Zootsma, die moeten een revolutie gaan ontketenen Ja. in die bond. Dat vind ik ook. Je Ja. moet En eigenlijk dan Blanchet kan snits, dan wordt het mooi. en dan wordt het mooi. Ja. Want de Alleen het potentie dan, is pas er. dan. Nou ja, het is wel een chapeau voor Snits Nou, natuurlijk. we moeten wel want- ergens beginnen. Dat vind ik ook. Chapeau voor Snits. De middelen zijn net zeer beperkt. Ja, toch? De Grutte amper Yield is yield. net een verzinning in Snits. Ze doen het maar in proto eigen jeugd. Dat is juist hoe jong die band binnen die in dat eerste team zitten. Jongen, dat is fantastisch. En dan dit. Ja, dat heeft een geweldige werk. Nou, het smaakt absoluut nooit Ja, meer. ja. Praten aan zijn verder. Eerst eventjes, we sjoggen weer uit naar de return van zelfs, hè, want ze moeten daar weer een goed resultaat halen. Eerst eventjes de makkelijkste quiz, let op Klaas, de makkelijkste quiz van Nederland. Ik heb hem nog nooit goed gehad. Daar ben we weer mooi het spielerspaspoort. En de vraag is weer vanzelfs, waar bin dit? Is het A. Jordi Buijs met Dejan Melek? Denk je nee, het is Pele van Anholt en Etienne Rijnen? Of denk je, dit binnen Maarten de Fokkert en hey, daar is hij weer, Berend Schootstra? Mail je antwoord van waar je nou bient@omroepfriesland.nl. Tja, baba. Ja, precies. En de winnaar van Vlienenwieken die zit nou trouwens onder in beeld. En zij wint het originele shirt van Pieter Wening van Erica Green Edge. En ik kan u vertellen, Litten, het is geen familie. Jongens, voetbal. Want er wordt dit weekend net voetballen in de Eredivisie. Maar er is wel nice, want Joert kwam naar Boetenta. Ja, de 4 locaties die het Cambuur onderzocht heeft van het nieuwe stadion. Er zijn nog maar 2 uur bleun. En wie heel verrassend. Het oude stadion, Vernijbouw of bij het WTC. Dat is eigenlijk je nice, hè? Dat is geen ijs. Nee. Nee. Volgende onderwerp. Ja, volgende onderwerp. Ja, nee. Nou ja. Ik kan toch wel zeggen dat dit de meest dramatische uitkomst die betekent. Het lijkt het verdorie de FIFA voor. Je kent er net zo dom in de holle daar. Wie is dan Blatter? Nou, dat is dan de opdrachtjouwer dat dit rapport die dit nou als conclusie naar voren brengt. Je zet er dat ding erbij, Werpsterhoek. Daarom. Je moet er net bedenken dat al die auto's. Nou, door die flessen haalt zo'n beetje naar dat WTC, maar die kunnen nou anders net komen. Splinter naar je herkom wel, jongen. Nou, en hoe groot dan komt er die slauwer afbrengen? Vliegen binnen. Met 20.000 auto de slauwer, dat kennen we ze helemaal niet. Maar Klaas, dat was nou eigenlijk toch weer een nij onderzoek voor, alleen voor de Werpsterhoeken. Nee, in de conclusie staat Werpsterhoek. Maar die is aan de kant gegooid. Waarom zou dat gebeuren dan? Omdat natuurlijk er een oud sentiment is dat WTC, dat is een mislukte investering. Dat kan helemaal net uit. Die moeten een nieuwe invulling krijgen. En dat oude stadion, nou Leiden, die had er nou wat ruchten op. Dus er zitten hele andere dingen spelen, maar je bent als journalist. Ja. Nou, Ja, jij vindt dat de journalistiek, dit is een Cambuurgate, zeg jij. ja. Is dit een Cambuurgate? Cambuurgate. Dat is er altijd, dat wist het. Ja. Ja. Nee, Nou. natuurlijk weet ik dat Leiden nog in dat oude stadion zit. Maar ik snap net was het al. Ik vind het nou, ik ben net zo volle mis mij een plakje bij dat WTC. En als nou Cambuurstadion het WTC redden, maar ach, dat zou Nou, toch het is wel iets anders, los van de locatie. Dat weet je altijd al samen, wat ik bedoel te zeggen, Geert. Je komen er net.
als er wat publiek komt, die op fietsen met ballen brokje achter me, je komen er net. En dan zei die prachtige hek, nee, je moet met die rotonde eruit. Ja. Dit is echt mis. In de trein stopt er net. Maar de mooiste locatie is toch eigenlijk gewoon de oude locatie. Dan gewoon ver Nijbouw. Nee, want daar zitten de meesten, de echte supporters. Dat ken ik net, daar wij een meesten omheen. En er komen heel dit meer Bokito's die naar die wedstrijd niet uit Blauwert, maar zeg maar uit Ajax en Feyenoord. Ja. Je hebt het door de hooligans. Dat zou ik niet durven te zeggen. Oké. Nee, maar even los van de locaties. Cambuur moet wel wat, hè? Ja. Cambuur moet, willen ze aansluiten, want we hebben die hoge ambities. Willen bij Heerenveen gaan aansluiten, noem maar op. Moet je absoluut een nieuw stadion hebben. Ja, en let op, jongens. En let op wat Heerenveen betreft. De komende jaren met de agro-industrie, zuivelindustrie rond Heerenveen. Daar gaat geld vrijkomen. En Heerenveen stoot wel door de komende jaren. Daar ben ik van overtuigd. Die Chinezen nemen dat door. Dat zit ik al in die zuivelindustrie. Ja, nou ja, dat is zo. En daar heb ik al Bel-Chinezen. Nee, geen Bel-Chinezen. Misschien wel aansluiten. Het is Chinezen gaan sponsoren. Ja, je hebt wel een beetje een punt natuurlijk. Als je naar ADO Den Haag staat op het punt om oornaam te worden door een Chinees, dat wordt het even. Dat wordt wel heel erg lang. Dat is echt een heel ander verhaal. Jawel, nee, maar het is wel, kennelijk zijn Chinezen dus wel geïnteresseerd in dit soort dingen. Ja, maar luister, er zit in China zo verschrikkelijk veel geld. Er zijn Chinezen die niet weten wat ze met het geld moeten doen. En die vinden het leuk om ADO te gaan sponsoren. Maar kijk, waar het bij Heerenveen speelt, volgens mij is dat daar de komende jaren 3.000 tot 6.000 banen bij komen vanuit de zuivelbedrijven. De Chinezen gaan fors investeren. En ik zie steeds vaker Chinezen in het Abel Enstra stadion. Nee, maar dat zei ik. Ik wil graag voor de historie dat ik dit nou krijg even en te meerden. Dat die Chinezen het doornemen. Ik denk dat de perspectieven voor Heerenveen beter zijn dan Cambuur. Denk je dat Heerenveen oornaam wordt kind door Chinezen? Is dat wat zij is? Ja, nee, dat gebeurt niet. Dat gebeurt niet. Nee, uitgesloten. Nee. Ja? Nou, wat in elk geval helemaal uitgesloten. We zullen het oude wachtje, want we werden in ieder geval helemaal geen Chinezen binnen. Dat is in Jestermar. Ja, misschien een Chinees restaurant wellicht. Maar in onze regen, mijn club, daar zeggen we deze week bij de voetballers van Jestermar. Want de Vrete Joen is bij die club het domein van de 24-plussers. Ja, weiter! Nee, mijn trainer gaat al in de show, hè? Nee. Maar toch even fanatiek supporter gaan. Je praat eigenlijk ik een beetje de daai een beetje terug. Ja, de hele weekend denk ik. Ja. Wie een man regel wel even naartoe. Ja. Oh jongens, pas op! Ja, zo brengt hem enorm produceren in een vereniging natuurlijk. Dat is net wat zat. En dus de jongens hier storen net meer aan. Ja, de keer staat de medio aan de kant en dan meert niks meer mee, hè. Met de vrouw de winkel in. Voetbalvereniging, ja. Omdat je hem op sneeuwen met de vrouw te winkelen maakt. Ja, dat ik, ja. Ja, matsen, hè. Dat matsen, hè. Ja. We zijn nog wat onderdaan aan gewoon een vrouw, hè. Oei, ja, dat is mooi. En is Henry die hippelt daar over de veld om. En het zit er nog wel in. Het gramietige zit er nog wel in, maar ja, de 24 plus, hè, dat begint wat te touw. Beetje. Die hebben nou te wat of nee? Nee? Wil je hem spelen? Ja, met draaien in Vlaam. Draaien in Vlaam? Ja. Ach, heerlijk. Je hoort men weer wel beter van, hè? Je hebt geen wat minder gewicht in de strijd. Ja, dat wordt wel. Wil je nou een winterstop? Ja. Of een bier? Eerst een bier. Daar kan we lang breed op praten, maar dan maken we even naar je veel meer daar. Met de balchannel is Ik leuk. ken het al, hè? Want ik meen dat die voetbalkantines eigenlijk net zo lang meer drank schenken mochten. Jawel. Dat is mooi wel. Jawel.
En ze had toen wie altijd samen naar de wedstrijd, maar dat had wel wat verroemen. Oké, dan ben ze nu afhouden. Nou ja, dat had wat verroemen, man. Wie moet ik draaien horen? Let we wel wel. Ja. Wie bent wel een voetbalclub, maar als wie daar geen omzet in in dan kunnen we de zaak ook besluiten. Ja. Eerst hadden wij hingen wat in het leer. Jongens, we hadden over de innovatie in de sport. Laten we het aanzetten bij het kunstgas. Want in de Nederlandse Eredivisie zijn er 6 ploegen die spelen al op kunstgas. Wat vinden we eigenlijk van die ontwikkeling? Een goede Prima. of een minder ontwikkeling? Prima? Ja, ik vind het gezeur of dat kunstgras. Het zijn altijd... Kijk, Ronald de Boer, Frank de Boer hoor je daar niet over, want dat is geen zeurpiet. Ajax Het is won nou ook weer- al kunstgas. Het is weer Cocu, het is weer Rutte, de bekende zeurpieten in het voetbal. Echt, ik ben helemaal klaar mee. Op dit moment is het al zo dat er dan 1500 kunstgrasvelden in Nederland. 1500. De meeste kinderen spelen al op kunstgras. De meeste kinderen in Nederland weten niet eens meer wat groene knieën van het gras is. En vervolgens krijgen wij dan nog een discussie op hoog niveau. Maar of ja, er zij staan dan eigenlijk, want kunstgrasvelden Cambuur speelt al op kunstgas. Maar Jereveen extra gauw als mogelijk op kunstgas voetballing in dan? worden. Dat moeten ze lekker zelf weten, maar ik zou het niet op tegen zijn. Geert? Ja, ik moet eerlijk zeggen dat ik er wel wat dubbel in ben. Ik mag wel graag het gas... Roeken. roeken, ja. En ik bedoel, het mag er net zo'n probleem wezen om een goede gasmateriaal te lezen. Wat je voetbal niet kennen. Bij Cambuur is het helder. Het weer een financieel verhaal. Er moet veel verwarring Precies. onder. Dat kost het klauwen vol geld. En dat gooit onder de groen. Dat is natuurlijk rustig desinvestering die is betekend kist. Ja, gooi er dan maar kunstgas in. Maar aan de andere kant en kun het je is ook een goede zeggen... kunstgasmateriaal van Cambuur. Dat is prima, er is niks mis mee. Ja, maar je kan ook zeggen, het is competitievervalsing. Nou, dat vind ik net, maar ik vind zo'n sliding, daar heeft de poten maar hier. Dat is al lang niet meer, man. dat was in 1812. Ja, nee, nou, nogal. Ja, want het biljet van die man, dat is hier maar punt waar. Het moet allemaal kunst. Ik moet zeggen, je hebt geld nodig. Dan even de curve erover. Ja, maar dan mag net vergeten, Klaus, dat het spelen van een wedstrijd is in deze tijd van levensbelang. Die wedstrijd maar terug. Maar hij is toch wel Engels voetbal, jongen. Jawel. Jongen, het snijdt en het hagelt en het rijnt. Ja, Hij is geen enkel kunstgasveld. Maar ook op kunstgrasveld hier. Nee, gewoon op veld en als het zwaard, dan is het zwaard. Ik ben er pozen op staan, er pozen op geer. Jammer. Op het heetste niveau, in de Premier League, is er geen enkele club natuurlijk die op kunstgas voetbalt. Nee. En altijd bij sneeuw en rijn. Maar ja, wat dat is zijn clubs met andere begrotingen, als het je 3 graden vries, dan rijden de treinen net meer. Waarom? Wij zijn jammerders. Maar we kunnen er gewoon zeggen, en dan Cambuur het gewoon behoorlijk profijt dat ze thuis spelen op eigen kunstgas. Nee, Nou, dat denk ik dus net als door de wedstrijd in Ajax besjust, hè? Frank de Boer hartstikke blij dat hij op kunstgas voetballen. Dat houdt hij daar. Geen polletjes, geen opstuitende balletjes, lekker strak inspelen. Precies wat Ajax goed in is. Dus dan denk ik, Maar Maar Jan vind je hem Smit nou van dat- Heracles heeft heel duidelijk gezegd, die heeft uitgerekend, want die krijgt diezelfde verwijt, Heracles thuisvoordeel. Ja. Die zegt, die hebben heeft Heracles meer punten gepakt dan thuis vorig seizoen. Dus hoe zou dat thuisvoordeel van kunstgrasveld? Cambuur zeker net. Maar ja, Nee. ook heeft dan het argument dat ze in Engeland altijd wel voetballen en je zeuren met oudlast worden. nee, maar Wat is dat dan? ik ben dat echt wel een beetje. Ik ben er ook wat dubbel in. Weet je wel, ik vind dat wel mooi. Ze Dat keert onder ze al die toch met dat omstandigheden kunstgas, voetballen. hoor, dat wel. Een andere vraag is vanzelfs de klapreed. Want ook daar show we weer een nieuwe ontwikkeling. De klapreed is eigenlijk, Jaap, dan wist het exact welk jaar. Ja, de eerste is van een Duitse professor uit 1898. En het duurde, let op jongens, tot 1997. Toen Seitje van der Lende in haar wanhoop tegen Tony de Jong zei, je moet iets anders gaan doen. Want niemand durfde, niemand wilde. En toen kwam de revolutie, want Tony won van Guna Niemann. Won. Toen zijn ze het gaan doen. Maar schaatsen is zo conservatief. Als er nu een professor wat bedenkt, dan zal de kleinzoon van Sven Kramer waarschijnlijk de eerste zijn die erop staat. Laten we even zien, want dan hebben we een reportage over de vernijingen bij de klapreed. De reacties van de mensen zijn wauw, waarom heeft niet iemand eerder dit bedacht? Als je de gewone schaats pakt, de gewone klapschaats, dan zie je dat daar een veer op zit. En om die gewone klapschaats te openen, heb je kracht nodig. En die kracht wordt groter naarmate je de schaats verder opent. Dus daar stop je heel veel energie in. Verder, die veren kunnen breken. En die veren die vallen ook wel eens op de baan en dan stappen ze erop, ja, en dan vliegen ze de baan uit. Met deze nieuwe schaats, dan zie je, daar zit dus geen veer meer op. En die klapt dus ook. En dat komt omdat er magneten in zitten. En die energie die je dus met deze schaats in de veer steekt, hou je hierover om sneller te kunnen schaatsen. En verder kun je het mes in een seconde eraf pakken. Waardoor je dus voor iedere te rijden afstand je eigen gebogen messen erop kunt zetten. Waar zitten nu allemaal magneten? Hier? Ja, er zit hier een magneet.
voel nog een beetje weerstand bij het vertrekken. Ja, dat klopt. Omdat hier ook een magneet in zit, die moet hem dicht houden. Want anders krijg je die dubbele klik, weet je wel. Dat is wel gek, zeg maar. Er is nu een onderbreking in het eerste stukje. Dat is gek. Nee, dat is omdat je hem even in de handen hebt. Maar met schaatsen verneem je dat niet, hoor. Weet je dat zeker? Ja, dat weet ik zeker. Uit onze metingen en berekeningen denken we dat we op de 10 kilometer tussen de 10 en 20 seconden sneller kunnen. Ja. En dat is revolutionair. Ja, zeker weten. Het mat voor mijn gevoel nog even wat verder. Ik heb vaak dat even een oor bijvoorbeeld er even op moest gaan rieden. Of ik word zelf even een keer proberen, maar nog wat nieuwe ontwikkeling. Hartstikke mooi idee. En doorontwikkelen en kijken of we er verder mee kunnen. Ontwikkeling ben altijd goed. Kun je er wat mee? Ja, zeker. Dat is positieve feedback. Ik heb nu ook van de jongens begrepen dat we ook per te rijden afstand andere magneten in de buizen moeten gaan zetten. Nou, daar ben ik heel blij mee dat ze me dat net hebben verteld. Nou heren, dat is toch een prachtig idee, Jaap? Het is vast een hele aardige man en hij bedoelt het heel goed. Maar de klapschaats waar uiteindelijk nu succes worden geboekt, is vooral doorontwikkeld door wetenschappers, is over de hele wereld getest. En ik voorspel je dat de toppers echt niet op een stukje huisvlijt van een ongetwijfeld kundige manier gaan Dan voorspels nou van dit verhaal, hier hebben we nooit meer wat van. Als we maar zien 420.000, dan toch die halve sterren toch rijden zullen. En we moeten nog 1250 meter kleine oren tapijt bij Kimsert. Ja, dan mag het. Easy is er al en draven. De toekomst is aan de pneumatiek. En net om dit soort gefreubel mij magnetisch harder op. Eén verkeerd ding, dat je nog een... Maar ho jongens, ho. Geef me nou net vies te makkelijk. 20 Pneumatiek. Pneumatiek, ja ik had het verstaan. Maar 20 seconden rapper op het 10 kilometer. Nou, maar wacht even, het zegt me helemaal niks. Ik wil dan zien dat Sven Kramer 20 seconden sneller rijdt. Dan geloof ik het. Maar ja, dat er iemand een keer 20 seconden sneller rijdt, het zal wel. Ja, ik rijd 20 seconden Ja, misschien rij jij wel 20 seconden. Ik heb wel weer, ik ben daar maar ook ongelooflijk onhandig en helemaal niet technisch. Ik denk dat je het uitvinden kan, dat vind ik echt wel is toch en vooral met sommige magneten. Maar het klinkt toch echt wel logisch. Er zijn ook mensen die alle tijd hebben om dat te doen. Nee, maar het komt er dus op deel dat het veerken, wat dus zeer een risico is, want het kan samen stikken gaan, dat hebben ze dus vervangen met magneetjes. Het klinkt als een ei van Columbus. Pneumatiek, dus ik denk dat een volgende stap is, en het is in alle sporten dat ik zei, dat het gemachineerd wordt. Vjerken zijn natuurlijk niks. Maar zou het logisch wezen dat Sven Kramer nou zei van Jaap van ik zal deze redens even broeken? Nou, dat was destijds een ongelooflijke wijsneus die dat ook met Ritsma en Valko Zandstra wilde. En die hebben de eerste generatie klapschaat, die hebben ze gewoon meteen bij het eerste rondje waren die al kapot getrapt. Omdat er heel andere, door de snelheid van die mannen, heel andere kracht op de schaats komen. Dus daarom zeg ik geloof het pas als Sven Kramer er een 10 kilometer op rijdt. En voor de tijd vind ik het leuk speelgoed. Maar hoe moet dan op die 500 meter? Want ze vliegen nooit uit de bochten en dan bereiken ze al alles onderbij. Er staat zoveel krachten op, joh. Hoe komt dit, Geert? Op 2 magneetjes klaar, de 400 meter. Als dat zo saai is, dan denk ik dat cool wel een speel wel mee. Zet daar Gerard van Velde is voor de lol op. Ja. Dan na 10 meter, dan vliegen de magneten. Maar het bloot wel in ontwikkeling het rijden. Dat is toch echt mooi? Ja, dat vind ik. Ik denk dat er het schaatsen heel andere ontwikkelingen nodig zijn. Ik vind dat ze op rijden, maar ze op keusgaas rijden. Want dan ga je wat remming en dan gaat het zo uit ik net. En dan komt het rek op ogen. Nou jongens. Dan doen we bij het WTC Expo. Zo is het, Klaas. Bij de keushal, bij de keusbaan. In handen is van de Chinees. En zo is de cirkel weer roen, jongens. De Chinezen we begonnen met het reetrieden, we eindigen met het reetrieden. En ze noemen dan wat Chinezen komen voorbij. Heren, Tiegentank en Safir. Manje, dan is vanzelfs Bien ter werf. Voor nu nog een hele gezellige joen en een goed weekend. Dag. Hey Reinoud, we hebben ook in Toto. Toto? Jongens! Toto! Hold the line. Love is it always on time. Whoa, whoa, whoa. Toto. Bient Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.